Goedenavond beste kijkers en welkom hier voor de kerktoren van de kerk in Hoek. Een kerk die 8 jaar geleden door brand totaal is verwoest en waar dat nu een zeer groot digitaal orgel staat met veel mogelijkheden. Dat zullen wij nu gaan bespelen. Ja, we zijn hier gekomen nu in een hele mooie kerk in Hoek. En we gaan een aantal vragen stellen. En daarom is iemand vlakbij me komen staan. En met wie heb ik het genoegen? Ik ben Co Diedeman. Ik ben kerkrentmeester van deze protestantse gemeente in Hoek. En die protestantse gemeente, die is eigenaar van deze kerk? Die is zeker eigenaar van deze kerk, ja. Ja, Co, ik en alle mensen zijn geïnteresseerd natuurlijk in de historie van de kerk. Kun je daar iets kort over vertellen? Nou ja, de historie van de kerk is als volgt. Rond 1900 is de kerk gebouwd die in 2015 is afgebrand. Daarvoor stond ook al een wat kleiner kerkje. Daar gingen alle mensen niet meer in. Dan is er in 1900 die kerk gebouwd en in 1905 is er een toren voorgezet. Is deze toren ervoor gezet. En na de brand, wat is er toen gebeurd, Co? Nou, de brand op 1 januari 2015, op nieuwjaarsmorgen, is die op 1,5 uur is de kerk finaal afgebrand. En de toren is 1 uur later tot de helft toe ingestort. En toen is de restauratie begonnen? In datzelfde jaar 2015, we hadden toen de tijd een zeer actieve dominee van der Maas. Die heel veel heeft gemobiliseerd aan crowdfunding, noem maar op. Zijn we begonnen met een ontwerp van een nieuwe kerk zoals je hem hier ziet. Met de opdracht dat hij multifunctioneel moest zijn. Natuurlijk voor onze zondagsdiensten, maar ook mochten we hem anno 2015, dat er ook meer mensen gebruik van konden maken, zodat hij wat flexibeler zou zijn. Kun je toelichten welke activiteiten dat er helemaal plaatsvinden? Nou, we hebben er nogal wat. We hebben 2 koren hierin zitten. Het muziek maakt er gebruik van. Er wordt heel veel voor particulieren verhuurd. In verband met feestjes die we dan in die ontmoetingsruimte houden. De scholen zitten hier wel eens. Die hebben hier net 2 weken geleden hun afscheidsdienet gehouden. Waarin het vol zat met ouders en waarin ze hun zelf opgenomen film op het scherm konden vertonen. Nou, zo hebben we nog een aantal verenigingen die... Het is de enige ruimte hier in Hoek die zo multifunctioneel is en zo modern is, die hiervoor gebruikt kan worden. Enkele maanden geleden is de gemeente uitgebreid met mensen vanuit Filipijnen, Sasvahend en Sluiskil. Die hebben noodgedwongen al hun kerken moeten verkopen. En die zochten, ze hebben overal gezocht. Uiteindelijk zijn ze hiertoe gekomen om aansluiting te zoeken bij onze gemeente. Dat is eerst gegaan natuurlijk, zoals het nu is, nog even gescheiden van elkaar. Maar we zijn allebei zo positief dat wij bijna vermoeden dat we op een zekere termijn weer in elkaar over zullen gaan. Waarin we dus op het zondagse kerkgang weer naar 100 mensen kunnen krijgen. Nou Co, hartstikke bedankt dat je het een en het ander heeft willen toelichten. En Tim die zit al te popelen om het orgel te bespelen. En we gaan benieuwd zijn wat hij er allemaal van tot stand brengt. Maar we hebben vol vertrouwen natuurlijk in Tim. Goedenavond beste kijkers en welkom hier op de orgelbank van het digitale orgel hier in de kerk in Hoek. Geladen is het sampleset van Kaan in Frankrijk, een prachtige Cavaillé. En wat betekent dat nou eigenlijk een sampleset? Nou, een sampleset is een digitaal orgel dat is opgenomen in Kaan, in de echte kerk daar, met de akoestiek.
noot voor noot, register voor register, toon voor toon. En dat is ingeladen hier in de computer en daarmee kunnen wij dus eigenlijk het geluid vanuit de kerk in Kaan simuleren hier in Hoek. En waarom dan een digitaal orgel ten opzichte van zo'n ouderwets pijporgel? Nou, deze kerk is natuurlijk 8 jaar geleden afgebrand. Het pijporgel is daarmee ook vergaan. En men kwam tot de conclusie dat digitale orgels vele malen goedkoper zijn dan kleine mechanische orgels. En dat ze ook veelzijdiger zijn. En die veelzijdigheid en die opties die ga ik nu even demonstreren. Want ik ga namelijk 2 stukjes van een vers van Eens als de bazuinen spelen. Het eerste vers met zeer minimale registratie. De registratie die men zou vinden op een klein dorpsorgel zoals hier in Hoek. En het tweede vers zal ik spelen op bijna vol orgel van Kaan. Maar als we Kaan goed benutten, krijgen we dit geluid. Dat demonstreerde dan de veelzijdigheid dat zo'n digitaal orgel biedt. Er is natuurlijk een veel groter orgel in de plaats gekomen ten opzichte van dat kleine pijpenorgel dat hier van origine stond. En dat zult u ook horen in het volgende muziekstuk. Dat is namelijk Schmuckedig o Liebesseele van Bach uit de Leipziger Chorale. Het is een langere chorale werking waarin dat ik een iets wat romantische intonatie en registratie gebruik. Ik speel het iets trager voor de goede akoestiek in Kaan. En ik gebruik die warme, zachte klanken van Cavaillé en een prachtige uitkomende stem. Ik hoop dat u ervan geniet.
Nou, beste kijkers, dat was dan weer een aflevering van de serie De Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. We hopen dat u genoten heeft van het orgelspel en van het prachtige digitale orgel dat hier in deze kerk in Hoek staat. En we hopen ook dat u van de volgende afleveringen van deze serie zal genieten. Fijne avond nog. Heel veel geleerd van de digitale wereld van de kerkorgels in Zeeland.